De finale van het festival Sjong voor jongeren van 12 tot 18 jaar is in Theater de Korenbeurs in Frensje. 4 van de 41 kandidaten binnen door de voorrondes komen en zullen hier het strijden om het eerste plak. De hele finale wordt door 6 televisiecamera's geregistreerd. Voordat het opgenomen wordt kan, wordt alles eerst uittesten. Een speciaal televisiedecor is daar opgehangen. En prachtige kleurenspots maakt je er een schitterend podium van. Achter in de klaarkamers werkt het Saskia Wagenvoort hut om elke keer een appetiet in een smink te krijgen. De presentatie van de finale van Sjong is in handen van Anne-Marije Bloem en Bart de Boer. Fantastische joh. Heel veel talent. Dus het wordt nog een hele moeilijke taak voor de jury om daar de winnaar uit te Ik ben in ieder geval blij dat ik geen jury ben. Voordat de kandidaten nu het achter de présence zullen, hadden ze eerst al hier een workshop aan van Minke Adema en Raymond de Jong. Ze hadden stik voor stik geholpen bij haar presentatie. Hoe kist die zelfs verbeteren en kist de finale winnen. Minke Adema lette vooral op het jongen en Raymond de Jong holp de rappers. Nelke Mulder had het visioen hoe ze eruit zien kennen. Zo, waar is die gitaar van je? 3 juryleden zullen de finalisten op haar jongkwaliteiten beoordelen. Nienke Laverman, ze is een heel bekende jongeres. Ze had een opleiding volgen aan de Kleinkunstacademie in Amsterdam. Nu jouwt ze haar voor slijn onder muziek en jongt in de Frieske taal, Portugese en Mexicaanse lieden roenom in Nederland. Robbie van Wieren is ex-jongen. In 2005 wint er het Frieske Songfestival lied met het lied Nim dien Tiet. Robbie van Wieren is zoen tot optreden vaak te jaren en te zien op radio en televisie in Noord-Nederland. Berend Visser is de helte van het duo Berend Baas en Smarge Skep. Berend verzorgt van dit muziekduo de rap. Maar die rapmuziek is er in kwarte tijd behoorlijk bekend worden. En dan is het nou de heegste tijd voor de finale. Nou woon ik in een bad dat je had. Lekker op vakantie en vaak op stap. Waar is toch al geweest dat kist aan het denken. Liefde dat me spieren in die het. Waar is de liefste jongen? Waar ik mijn hart van jongen? Liefde, liefde, liefde van mijn nemen. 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 Ik voelde het zelfs energiek, ze kwam leuk op. Volgens mij wie de zalen wel direct goed wekken. En dat is natuurlijk moeilijk als eerste maar beginnen om de zaal in wekken te maken. Nee, ik moet vooral wel zeggen dat het jongen heel goed wie. En inderdaad, die koorkes perfect en het mengt mooi en ja, super, goed in. En ik ken het net alleen, nee ik wil het net alleen. En ik ken het net alleen, maar toch is toch ik alleen. Ik ken het net alleen, nee ik wil het net alleen. En ik ken het net alleen, maar toch is toch ik alleen. Als ik ren, hoe de streten, stil en verleten. Ik ken het niet onderhand, problemen nou en dan spook je terug mee heen. De held haak ik zelf net iets loopt. Hopen, shen, dromen en vielen, dichter komen bij bedoelen. Snappen je wel wat ik bedoel? Als ik jou zei hoe ik mij viel in deze stomme vraag, ben in mijn wat onderjouwd. Ik ga wel goed, want ik heb precies de goede timing, dus tik en ik weet het weer. Elze niet in zijn eigen zin, maar daarom ik nog net min. Ik speel je gitaar op mijn kamer elke dag. Ik speel je net al in een gitaar, ik zong er echt nog bij. Ik zit te draaien, misschien word ik wel verneemd. En ken Elze niet mij. Maar Safir is het nog lang net, ik dream nog elke dag. Oh, oh, oh. Maar Safir is het nog lang net, ik dream nog elke dag. Oh, oh, oh. Maar Safir
is het nog lang net. Want ik herken mezelf hier wel een beetje zien. Dat is de jongen op de kermerker en de gitaar en dan probeert het van alles uit. Maar op een gegeven moment moest een keer het podium op en dat heeft je wat dien. En dat doet echt, vind ik heel goed. Hij heeft wel wat lef, wat brani. Hij heeft de knip eerst of wat naar de eerste riegen hier op het podium. Ik kan niet verzekeren, dat werkt altijd. Maar als het staat er ook eerst, dan komt ze er absoluut. Ik vind het echt hartstikke goed. Ja, dat is super. Wat laat ik mij taai? Elke dag mij draai, de wat laat ik mij taai? Mijn leven is van mij en ik weet wat ik wil. En hij loert en hij lacht en hij het hij. En hij loert en hij lacht en hij het hij. En hij loert en hij lacht en hij het hij. Dat is mijn gevoel van die. Hoe zit maar het gevoel van de jury wezen? Is dat een beetje goed? Ja. Ja? Oh, ja, ik was helemaal verrast door het begin. Ik dacht, ik zeg de titels denk ik, dat noem ken ik. En het ging een hele andere kant op in het begin. Dus dat is leuk dat je hem zo'n vorm kiest. Dat je hem daar zelf in ziekje. En die koortjes klinken ik hartstikke goed. Ik je wel van dit nummer het natuurlijk zo'n groove, zo'n ritme. Daar moet je meer in zitten gaan. Dat is iets wat leuk is om dit nummer. En dat moet hem nog wel meer uitstralen. Maar vind je het ontzettend goed zongen. Mooie koortjes en mooie vorm. Die ik leuk. Echt, die meesten vind ik echt ontzettend luisteren. En dat is wel echt mooi. Ja. Wat zet toen de wies? Oh, wat zet toen de wies? Wat zet toen de wies? Wat zet toen de wies? De basis pink heel veertig. Is het net een prijs, maar nooit 5 dagen studeren is gelukkig toch niet slecht. 12 dagen vrij van het leren, maar maak je rond. Of werd het licht? Ook is dat goed jongen, dat wist volgens mij precies wat dit ook is. En dat komt dus ik hoor. De songs goed, ik vind de songs heel muzikaal, lekker timed en zo. Ik vond het wel mooi dat het refreintje komt waarom, dat is bekend. En op een gegeven moment liest me wat erin. En dat noemen ze dan in de muziektaal ad-libs. Dan is er even wat tussentrok, is het even wat lekker doorheen is, jong. En dan even toch jaren dat ze inderdaad heel erg muzikaal is. En lekker, draait het nummer tro, de gast bloos gewoon lekker op de beat on het jong. Dus dat vond ik zeker mooi van hier. Geen net door hoe vol ik kon niet ding, maar ik vond die echt net wie. En ik zie hoe die ding echt wie. Iedere dagen zul je het sprookje om wezen. En ik duurt me niet meer door. Net die me kind, zag hoe nog zo mijn kind. Dus om things letter, echt nog vol op me. Je moest een beetje op gang komen, maar op het moment dat het publiek het liet zien dat ze hem leuk vonden, toen ging je hem eigenlijk helemaal los. En toen kwam het nummer echt wel heel erg goed uit. Oh, wie wel leuk. Ja, weer echt heel leuk. Echt superleuk. Het ging best wel goed, maar... Oh. Maar het oefening ging beter. Ja, dat is wel zo. We moesten echt eens in op gang komen, maar uiteindelijk blutsen dus de zaal ermee en toen ging het echt vet goed. Dus, en de zenuwen natuurlijk. Ja, dat wie wel heel leuk. Ik wil bijna nieuw leven. Ik wil de liefde in thuisje. Ik wil voor altijd bij de wezen. En als een leer wat er staat. Ik wil bijna nieuw leven.
alles wat ik dus eigenlijk net op jocht en net echt vind om die Enrique Iglesias, dat vind ik dus wel echt bij Jitsen. Dus ik zou zeggen, weg. Nou, ik had één keer had ik een verkeerde timing, alleen volgens mij viel het niet helemaal op. Dus geluk. Dan komt er een dag dat ik daar zou mis, maar dan zong ik dit lied voor jou. Verjaren bij elkaar, verjaren bij elkaar. Engeltjes dit jaar. Dat is echt zo, ja. Heel mooi, een hichte, zuiver. En hij is ook al echt perfecte stembeheersing. Dat zie ik heel knap. Het zachte en het loede en de verschillende registers. Super mooi. Hallo. Nou, het ging wel goed volgens mij. Ik voelde me heel erg op mijn gemak. Ja, het ging wel goed. Ik vind het heerlijk. Wat zo mooi wezen om mooi naar te vlinden. Hier een dag vrijdag, ik weet het net zet. Wat zo mooi wezen om daar maar te gaan. En enkel te vinden, wie moet van de stad. Als een boek op het strand, flik van glitter, naar het land. Op binnen wien, alles zwart die verdwijnt. Hoe het loon in het wetter, ja het kind naast net beter. De wind neemt mij mooi als een nacht als een dag. Daar leeft hij echt heel erg in dit nummer. Volgens mij qua kleding. De kist zag volgens mij samen de band van Friesland mooi, de kinderen van kinderen. Eén tip, ga er net te dicht in zitten. Want op het moment, in de tekst bedoel ik, hè, dat is echt alles uitbeelden. En dan komt er een vjuk, dan maak ik zat aan. Want op het moment dat de seel begon te klappen, toen kwam bij Dijk een lach. En dan dacht ik, oh ja, hè, is vol. Dus dan wist ik wat minder op die tekst. Die is dat hartstikke goed. Dus dat gaat in het vervolg, ik zo. Hartstikke goed. Is dit nog fris of is het toch wat? Oh, zij is lief. Hij is lief, Is het meer? of toch net, Ken het zo? of is het al te laat? Wat stellen wij u voor? We binnen in de warme. Ik voel mij nu bij mij. Hart van mij, verliet mij net. Ik voel mij nu bij mij. Hart van mij, wordt nooit te laat. Ik voel mij nu bij mij. Hart van mij, wat hebben we nou? Is er meer? Of toch net? Voert een act, ja, je bent eigenlijk stevig. Ik stoel, je bent zo stevig. Ik bedoel, dan kun je raar in het publiek, maar je bent trouw en het gaat gewoon lekker. Echt een leuke combi. Alleen ik voel even op het moment van de solo, van de pianist, voel ik geweldig. Alleen ja, je moet een beetje wat schouders te zien. Probeer daar wat losser mee om te gaan. Alleen op het moment dat dat voorbij wie win je hem direct er weer klaar voor en ga je hem direct weer verder. Dus in totaal weer, ik voel ja, een hele goede show. En dan nou Fenne van der Meulen met Soender Dij. Dit nummer had ze schreven voor een speciaal persoon. Mijn Nederlandse lerares, die is op 11 november had hij een auto-ongeluk gehad, die is overleden. Dus dit is een beetje mijn verwerking. Ja. Jo, kun je vragen het helemaal? Waarom haast u ons verlitten? Jo, kun je vragen het helemaal? Omdat wij zonder rij. Maar Thomas witte, wij zullen hij niet vergeten. Want toen bleefst u altijd bij.
ik al best al hier net meer. Je zorgen waar hij werd, net meer als een ster. Ik wil wel zeggen van vertrouw maar gewoon op die stem, dat zit wel goed. En dan kies misschien wat steviger de steen. En wat ik wel goed vond was het is natuurlijk een zwiere tekst, zwier thema. Maar daar staat drama dat hij net heel wat onzegt, want dat is er al. En de list de tekst wat dat betreft spreken. En dat vond ik heel mooi. Het is een mooi optreden. Ach joh, kom op, want ik zie je man. Dit het kind van een vrouw. Jong is vet, ze kan niks is het dan. Dat ik volle om bij jou. En mijn hel is voorbij. Een vrouwelijke keer, kom op de kerst. Schatje. Vrouwelijke keer, kom op de kerst. Schatje. Vrouwelijke keer, kom op de kerst. Ja, niet totaal en helemaal. Leuk. Dat is echt leuk. Echt een dream die toen kwam. Echt, zag je het. Echt, het publiek deed helemaal mee. Het is echt zo leuk. Dan ben je eerst vet zenuwachtig en daarna gaat het niet. Dan ben je als het niet is fut. Dan gaat het heel goed. Ik vind jij net zo bijzonder. Bijzonder, maar mezelf is namens leuker. En interessant naast jij. Ik ben die allergrootste fan. Want dan sta ben ik de beste, gaafste, coolste, hipste, stoerste, liefste, vetste, fijnste, slimste. En de allerleukste die ik ken. En ik ken een soort meisken, een heel soort meisken. Leuke meisken en hippe meisken. Maar ik ben de leukste. Ja, ik ben de leukste. Mooie onwezigheid, man. Er zit echt power. En zelfverzekerdheid. Hartstikke mooi om naar te zien. Ja, en volgens mij wist ik precies wat het jongst. Dus die tekst, dat komt helemaal oer. Vertel ze echt een verhaal. Ja, en het jongst ik nog eens goed. Ik voel het beter dan het origineel. Dat meen ik echt. Ik ben op zo'n veldhuis in camper. Ik vond het echt fantastisch. Ja. Ja, het is eindelijk eens gebeurd. Ik stond er echt te shaken, echt weer. Het was echt even alles in controle houden, maar het is wel goed gegaan. Want op een gegeven moment begon ze gewoon zelf te klappen. Nou, dat vond ik wel wauw. Mensen zijn net naar je koos, herinner me qua voorbij. Ze waren net op te komen, varen op de reactie, ben ze bang. Maar kom ik er zo op, varen op, ze is verder op ziet. Die weten wat die mening is, hoe het echt maar is. Die weten er zo vast is, die weten wat zo dost. Kom dan ik op, varen op, wat er echt maar op. Mensen zijn je minder, lenen doe je minder in. Elke die niet dagen lief, dat is net al de best. Mensen zijn je minder, lenen doe je minder in. Ik zie de stouder en los, wat stout dan ik dos. Het is natuurlijk, met mijn live band is natuurlijk hartstikke mooi. Het komt natuurlijk geweldig hoor, mooi hut. Alle jongens en een stoere chick in het midden natuurlijk geweldig. En om noemers die in een halblauw hingen, die bepakken het. En maakt even een waarompje en show je hem hinnen. En let net hoe je hem hinnen rennen. Dat bekt natuurlijk heerlijk, dus dat loopt direct in de hal hingen. Dus dat vind ik natuurlijk echt geweldig. Die in het refreintje komt waarom. En door die tekst bloot het zeker echt hing je, zeg maar. Zo, dat winnen ze alle viertje. En nou met de jury wat tijd haar om te een goede kaart te komen. Liefde van mijn dreamen. Mijn probleem met kind, ik heren, ik viel me zo alleen. Oh, de rapster. Ja. Wat de man met wat is er? Speel je net al in een gitaar, ik zong er echt nog bij. Jacht die nutjuste, dat is mijn gevoel. Ik ben een taaie tomaatbal op het verzet onderwijs. Gewoon jongen, hoe wat je ik echt mooi maatje op dat moment. Ja. Dat vond ik goed. Maar ik vond die echt net lief. Voor altijd bij de geuzen. Dat is zoals Piekenveld. Ja, dat hiek echt even. Hiek ik. Ja. Wij keren bij elkaar. Ik
vind Judith vooral qua zang heel goed. Ik wil die, blijf bij mij, hart voor mij. Wat zit er ervan? Ik vind het stapeltje links. Jij nou die jongen, dan heb ik een mooie stem. Die Joldo vind ik een van de... Maar Thomas Twitter, wij zullen hij niet vergeten. Trouw ik in, kom op de kerstmis, staat je niet weten dat hem vastzit, weten wat hem doet. Het is vreselijk moeilijk. Kom, we moeten een cliché praten straks van. De jury vond het heel moeilijk. Ja. Maar we zijn wel unaniem. unaniem. Het is tape, het is gewoon echt haar. Ja, we ben ik unaniem. Ten eerste wil ik zeggen eigenlijk tegen Jim dat ik ontzettend grut op Jim ben dat Jim met u samen moeilijk maken hebben. Weer echt ontzettend hoog niveau. En helemaal niet duidelijk te zeggen van oh, dat springt eruit, dat is duidelijk. Alles hier een hoog niveau. En dan vergeet je eigenlijk weer even helemaal die idols ellende. Waar hij echt zit te zwitten en te stinnen en te zuchten in een heel benauwd kamertje. Eigenlijk is het gewoon echt zangloos finish. Dat haast niet het dwan wie om ze nou ik nog in een richtje van 1, 2, 3 te zetten. Want de ene had dan weer bijvoorbeeld een heel sterk punt wat weer verschillend is onder de oren. Iene is heel goed in zang, de oren goed in performance. Dus het loopt echt heel dicht bij elkaar. Vat het zo op. Nummer 3. Het blaast Enrique Iglesias gewoon zo voort. Wat een charme. Jitse Zandhuis. Ik ga Jitse al tuten, haha. Nummer 2, keer ik dan direct maar terug. Nummer 2 is een echte zangeres. Een engeltje. Een fantastische stembeheersing. Ik dat ze verkouden weer, dan heb ik dus niks van jet op het moment dat ze zong. Ik vind het super dat ze zichzelf begeleerd, dat ze zelf teksten schreeuwt. En we gaan nog een heel soort van haar jetten. Judith Flederis. Dan, het moment. En waarom hebben wij nou deze persoon op nummer 1 gezet? Omdat die eigenlijk in onze beleving de meest totale artiest wie. Dus qua performance, qua zang, qua onwijzigheid op het podium, qua tekst, alles. Ze hier echt een verhaal te vertellen. Ze stierde, ik zei ze, dat is een zij, dus toen vallen er al wat mensen. Oh. Ik zei ze gewoon, het is Ildau Bielsma! Ildau Ondijn is het de allerlaatste wet. Jerk naar die jongen, dan heb ik een mooie stem. En toch de stilte die er vallen. Liet ik dan voort altrim die batterij van suffe vreuren. Maak het me een hyperhip en dan sto die zelfs passiefest. Krijg ik een ego-trip. Ik vind hij net zo bijzonder, maar mezelf de snamste leuker. En interessant nou is hij, ik ben die allergrootste fan. Want als hij ben ik de leukste, liefste, beste die ik ken. Tom is kalm en evenredig en ik altijd heel wies. En bij die zwart op witte mening zocht ik vaak kleuren gries. Die verlegen haren dragen maakt het mij al amicaal. En naast die megere vertjeesten krijg ik een kapitaal. Ik vind hij net zo bijzonder, maar mezelf de snamste leuker. En interessant nou is hij, ik ben die allergrootste fan. Want als hij ben ik de beste.